Zal ik hem hier gewoon loslaten? Prima hoor. Kijk eens, Jerry. Hij is hier ergens, maar waar weet ik niet. Nou, ik heb hier een app. En dan kan ik hem volgen. Niet altijd even precies, maar hij zou hier ergens moeten zitten. Ja. Kijk eens. Ja, zeg maar wat eten is, hè? Zo. Even kijken. Dus dit is zijn pagina op het moment. Hij heeft al aardig wat vrienden heeft hij verzameld. Hoeveel heeft hij er? Ja, 1800 op zijn Facebookpagina. Nou, Jerry is dus de dorpskat van Grauw. Dus de kleine avonturier die ging altijd mooi het centrum in. En iedereen die kende hem op een gegeven moment. Mensen zien hem vaak, hij liep overal naar binnen. Dus daardoor is hij de beroemdste kat van het centrum geworden, van Grauw. Mensen maken ook wel eens wat voor hem. Eerst eens een keer hebben ze een keer een steen gemaakt. En een hele leuke schilderij. Ergens begin augustus, toen waren de vakantie, we waren druk bezig en ineens wordt er aangebeld. En er stonden mensen aan de deur met Jerry, helemaal bebloed. Die hadden hem gevonden, vlak bij de bakker. Heel erg geschrokken. We zijn meteen naar de dierenarts gegaan en die dachten dus dat hij aangereden was. De dierenarts zei dus dat zijn onderkaak was gebroken. Je ziet het nog steeds wel een beetje. Zijn bekje blijft wat meer openstaan. Hij kwijlt een klein beetje meer. Ja, het gaat eigenlijk wel goed. Hij eet gewoon, hij doet lekker zijn ding. En hij denkt nog steeds dat hij aandachtstekort krijgt, dus wij moeten hem heel veel aaien. Dus we mogen niet klagen, denk ik. Maar nou heeft Grauw hem wel wat missen moeten. Ja, dat klopt. Tot nu toe heeft hij nog mooi binnen gezeten. Denk je dat hij het wel leuk vindt om weer eens even in het centrum te zijn? Dat denk ik wel. Zullen we dadelijk eens even zijn? Ja, we gaan eens even kijken hoe die het oude stekje doet. Nou, kijk eens Jerry, krijg jij je bandje weer om. Oh, kom maar. Zo. Ik heb geen idee waar hij naartoe gaat, dus het zal misschien heel veel zijn voor hem. Dus vandaar dat ik hem een beetje hier neerzet. Zal ik hem hier gewoon loslaten? Kijk eens Jerry. Het is toch heel erg eng, heb ik het idee. Maar Jerry is een beetje overweldigd. Ja, hij heeft veel binnen gezeten, het waait, overal geluiden. Hey Jerry, is het wat te veel allemaal, hè? Maar hij moet een beetje wennen, heb ik het idee. Te veel prikkels. Ik denk dat hij nog even rustig thuis moet gaan zitten. Ik hem weg, dus hij gaat toch weer naar huis en dan krijgt hij zijn lekkere voerweer. Dan kan hij even rustig nadenken over hoe zijn vakantieplannen zullen gaan. Van Simmer maar weer even zien hoe Jerry het vindt. Met wat rustiger weer.